John, je bent journalist geworden. We weten dat je ook beveiligd wordt. Dat het leven voor jou er anders uitziet dan voor de gemiddelde Nederlander. Is dat het allemaal waard? Nee, natuurlijk is het niet waard als er hele nare, verdrietige dingen zouden gebeuren... wat mensen met je van plan zijn. Nee, dan zeg je denk ik niet of je familie, als zoiets hopelijk nooit gebeurt... maar als het gebeurt, dat is het allemaal waard geweest. En als ik alleen maar over kleinere misdaadzaken zou mogen of kunnen schrijven... dan zou ik er vandaag mee stoppen, want dan bezwijk je toch... bijvoorbeeld voor criminele invloeden. Dat vind ik niet passen bij het werk van een misdaadjournalist. Hoe kijk jij naar de situatie waarin John zit, Marcel? Triest. En hij is niet de enige. Er zijn meer rechters, officieren en politiemensen die beschermd moeten worden in het land. En dat waren we niet gewend. En je betaalt natuurlijk wel een enorme tol. Ik bedoel, als je je niet vrij kan bewegen in een vrij land waarin we leven... dan zegt dat wel iets natuurlijk. En dat is eigenlijk schokkend.